In de maand juni hingen we nog een soort bewolking en het wie koud en wie het waar. Maar nu is het opeens juli, mei simmer in Friesland. En dat is vanzelf juist ook een prachtige dag best. Maar een soort zinnen haast geen bewolking en een temperatuur tussen de 20 en 23 graden. Ideaal waar om er even van te genieten. En hoe kan het dan beter in Friesland op het wetter? Maar een boordtochtje waarbij de temperatuur natuurlijk heel noffelijk weer. En de week haast geen wien. Hoe zucht het er veel uit? Het zucht er goed uit, maar we gaan eerst even naar Joen en Vannacht. Joen en Vannacht brede opklarings, daarbij een temperatuur die zakt naar zo'n 9 of 10 graden. De wind is zwak, krijgt 1 of 2 uit het maat eersten. En in het waardgebied zakt de temperatuur naar zo'n 11 of 12 graden. En dan morgen, snijden, op nij komt die zinnen er volop te vastzien. We hebben geen bewolking en een temperatuur die nog een graadje hoger komt. Zo'n 24 of 25 graden. En dat zijn dan simmerse temperaturen. De wind is erbij zwak tot matig uit het maat eersten. En in het waardgebied verwacht ik een temperatuur die even wat leger luidt om en erbij de 21 graden. Het hege drukgebied bezorgt dus de komende weken ook prachtig waar. Maar we krijgen iets meer wind vanuit het maat eersten. En het bezorgt dus dan vanuit Tiers en Waanzien wat meer bewolking. En die temperaturen gaan wat naar beneden. Maar voor de rest markeert er niks onder dit waar. En ik denk dat het voorlopig ook mooi bloot trok dat hege drukgebied. Want die bloot dicht bij je lezen. Men je een prachtige dag met zo'n 22 of 23 graden. En Tiers en Waanzien dus wat legere temperaturen. Kortom, een noffelijk weekend en volop geniet van het simmerwaar.